Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Janne, Joe en ik maken het afwasje van Cornelia. Romke wil ik mij helpen, maar dat mij net. En dat is wel wat schande voor zelfs. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krul in het heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Afwasje. Tomke en Romke zitten in de keuken. In een giet de bel. Tomke, kies toch even water bij de Doris? Ik heb het zat rook. Tomke doet het doorriepen. En waar stiet er op het paadje? Janne Joe. Hoi, Tomke. Zullen we boatje? Ja, leuk. Wat zullen we doen? Oh, daar hebben we Janne Joe. Hoi, Cornelia. Je kan mij mooi even helpen. Je kan wel even van mijn afwasje. Er staan safvolle smerige kopjes en borden op het onrecht. Of wil je hem dat wel doen? Ja, leuk. Ik maai dus nooit afwasje. U mem dat het altijd in de afwaskmachine. Ja, dat is handig. Maar wij hebben net zo'n machine. Je bent een jood, mijn afwasmachine. Goed? Ja, vinden we leuk, hè Janne Joe? Ja. En ik dan? Maar ik afwasje. Ik in de smarige bootjes wel afslikje. Hé, jakkes, pa. Het had kindertje, Romke. Toon mij een orenkeer wel weer eens helpen. Wat gemeen. Romke giet leuk in een hoekje lezen. Hij shot naar Tomke en Janne Joe. Eerst door ze warm water in een topke. Dan spuitte Tomke er wat afwasgoed uit een flesje in. Oeh, ik knip wat te vol. Nou zit er een hele protte shampoo in het water. Inderdaad, ik wat, Janne Joe? Nee, hè. Dan wordt het nog skinner. Tomke en Janne Joe beginnen. Janne Joe doet de kopjes in het water en Tomke maakt het ze met de afwaskwast skin. Al gauw is de afwas geen dien. Klaar. Wat zullen we nou doen, Tomke? We kunnen wel een hele protte skom, meidje. Maar een rietje en dan heel vol blazen, sjom maar. Tomke krijgt een rietje. Hij doet het in het water en dan blaast er. Oh, Master Shen. Zo'n potte skom krijgen we nou. Sjom maar. Een hele berg. Noem maar ik. Ik wil extra graag mijn bootje. Ik wil extra meidje. Janne Joe shot even naar Romke. Die zit zo sneu te sjen. Tomke, zullen we Romke in het bad dwaan? Ja, dat is leuk. Was toch wel in bad, Romke? In het bad? Maar hier is geen bad. Nee, maar dan watchen we dat uw stopke het bad is en dan bestoot uw lietse poppen en dan is in het bad, oké? Ja! Romke is zo blij dat er mij dwaan mij. Tomke en Janne Joe krijgen het hoentje bij kop en stut en hopla, des die het er al in het afwastopke. Auw, wat in het water heet. Oh, wat zit er een protte skom in het bad. Nou, maken we Romke wasje, Tomke. Dan we toch eerst al je skom op zien hier. Tomke en Janne Joe scheppen skom uit het water. Dat doggen ze op Romke zijn buik en op zijn poortjes. Ja, doe maar dik wat op zijn kopje, Janne Joe. Romke liet het wel een slagje en mijn taart. Nee, ik ben inderdaad. Ik ben een lietse poppen. Je bent er mijn wasje. In één bedenkt Janne Joe wat leuks.
We kunnen Romke wel helemaal onder het skom dwaan en dan zeggen we Sjen Cornelia dat Romke voort is. Ja, dat is een leuke grap. Was dat voor Romke? Ja hoor, maar dan moet je niks verklappen, hè? Nee, zelfs net. En Thomas heel stilstaan, bloeien. Goed? Oké. Tomke en Jannejoen doggen nog meer skom op Romke. De hele Romke is voort. Dan roept Tomke en Cornelia. Cornelia! Oh, Cornelia, kom eens! Romke is voort. Hast du Romke exjoen? Romke voort? Maar hoe kan dat nou? En ze krijgt weer hier nog. Romke! Romke, waar bist du? Tomke en Jannejoen doggen krek had ze saberen goer. Oh, uw leven Romke in en net meer. Cornelia ziet het alles al. Onder de tafel, achter de bank, achter de televisie. Waar kan Romke wezen? Zal ik de politiejongens maar bellen? Maar wat is dat? De skomberg begint te wiebelen. En ineens zaait de skomberg. Alle skom vlucht door de keuken. Tomke, Jannejoen en Cornelia zitten eronder. En Romke is weer bleed. Wat zeg ik nou? Ga je mijn hoen in het overstopke? Wat dat jet zo net, ja? Romke is dus net een kopje of een boordje. Nou, kom Romke, ik zal je de kou uittillen. Cornelia zet Romke op een groen en droeg het hem aan. Ik vaag het skom van Tomke en Jannejoen. En wat zaait ze dan? Nou, zo'n afwasmachine is misschien doos net zo gek. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. De vlaggen. De vlaggen hingen boeten, hij wappert door een touw. Het is de vlaggen van ons land, hij is red, wit en blauw. Ja. Ik maak je een naai hok voor Romke. Marika Mem had een galerietuin. Maar Pier vindt het wat keel onkleid alweer. Daarom bedenken ze heel wat moois. Oh! Oh! Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De Fontein. Marika haar mem had een galerie, een winkel met schilderijen en liet ze beelden. Maar bij die galerie is een beeldentuin. Daar staan grote beelden van hout, van stien en van bronze. Maar nou had het zo het waait dat de tuin voluit met bladen en takken en orenrommel. Marika haar mem had de baan vregen om de tuin op te redden. Want van de middag komt er een groep meisjes te zien en dan moet alles er weer creërs bij lezen. Pier en Marieke vinden dat wel mooi werk. Ze zijn al drok in het spier met een harken en een kroon om alles weer mooi op te rommen. Zo, hier nog een hoekje. Dan ben ik klaar. Ja, dat hebben we vlug in. Sis Marieke, wij kunnen die beelden nog wel wat versieren met bloemen of zo. Nee, dat wil dus met net leien. Ja, maar ik vind het wat saai zo. Al die kele beelden. Ja, dat is wel zo, maar ik denk dat de meesten het wel mooi vinden. Maar stom. Er is je verder soms neer te zien.
Eins moet er een grote fontein bij of zoks wat. Dat had in de stad, hè? Beelden mij een fontein. Dat is pas leuk om te zien. Ja, een fontein midden in de tuin. Oh, dat zou het wezen. Linnig. Wij hakken een fontein. Maar wij kennen wel in je meidje. Hoe voelt dat waar? Je hebt een tuinslang, no? Die kan wel spuitje. Ja, dat is net echt. Nou, als we nou eens een liedskoortje graven, dan lissen wij die slang in en dan het gas er weer doorheen en dan sjost die slang net. Midden in de tuin steekt dan alleen nog het puntje van de spuiter boven de groen. Dat valt net op. En dan? Nou, als er dan een meisje binnen, draaien we de kraan even open en dan haast de fontein. Verrassing! Ja, hé, dat is leuk. En wie is er niet? Wat zullen ze met me op zien? Ga je me scheppen? Ja, wat twa. Al gauw binnen de bijen ontgraven. Ze hebben samen een smel gootje van het hok naar het midden van de tuin. De tuinslang past er mooi in. Maar het gas er weer oer is er even letter haast niet meer te zien van de graverij. Even beziekje. Ik doe de kraan open, ja? Wachtje. Je mem moet het nog net zien. Die is in de galerie. Die kunnen ze net zien, wij. Daar komt er. Let op. Wauw! Machtig! Een echte fontein. Het werkt perfect. Oh, ik zie de kraan nog net inzien aan alle hippen. Hij kan nog heger. Dat togen we van de middenwol. Koude rommel onderkant. Oké. Die middags stopt er een grote bus voor de galerie. Er komt een hele groep vrouwen uit. De dames maken een reisje en hebben een afspraak maken om de beeldentuin te bezienen. Eerst krijgen ze een kopje thee en dan neemt Marieke haar mem de dames mee de tuin in. Pier en Marieke staan in het hok te wachten bij de kraan, want alle dames zowat midden in de tuin binnen. Het binnen deftige dames. Zus dat? Maar Jen, ze kennen haast net op die hege haakjes in de kaas rennen. Ze zag je er heel dit in wij. Hier had de schoon al uitdien. Wanneer beginnen wij? Nou, draai maar even die kraan. Heel en alle hippen. Oké, daar komt er. 1, 2, draaien. De fontein spuitert meters heeg, maar de verrassing pakt oors uit als Pier en Marieke hopen in. Het peer van de dames weer een dwaal terug weer. Marieke haar mem ek, die krijgt het wetter liek voor haar hinnen. Oren stowen in paniek, alle kanten op, aljend en roepend om help. Marieke haar mem in een peertel geen buk meer uitbrengen. Sprakeloos zocht ze om haar hinnen. Dan biest het ze lilt naar het hok. Oeps. Marieke had van schrik de kraan al gauw weer dichtdraaid. Ja, nou hebben we de hechte. Wat ga je nou weer uithellen? Binnen je net wies, maar je brengt alles en elke in de terwijl terug viert. Stelt je apenkoppen dat je hem er binnen. Sorry mama, wij wonen mooi. Ja. Dat kun je helemaal niet schelen wat je woorden. Je hebt mijn hele dag bedoeld. Hoe krijg je het voor elkaar? Oh, wat moet ik nou? Wat droeg je? Ja, ze is dom maar niet. Ik ga me nog van je nu weer fratsen. Sorry, maar we bedoelden het goed. Wij willen hem verrassen. Nou, dat is dan aardig slagen. Jim stiet ik nog een verrassing te wachten. Maar ik mag nou eerst naar die vrouwje. Oh, hoe moet ik je nou met mijn oren? Ze binnen alle je dweil. Je wordt bedankt. Als Marieke jongens op bed luidt, komt haar mem nog even bij haar zitten. Zullen je nooit, maar dan ik nooit weer zulke rare kunsten uithelje? Belooft me dat? Ja, ma'am. Het spijt me. Maar hij heeft het goed bedoeld. Ja. Dat kan je wel wezen. En ik geloof dat ik wil. Maar vreeg je dat dan eerst even of dat kan? He? Dan krijg ik geen ongelokken. Ongelokken? Nou ja, zo neem ik dat dan maar. Een ongelok is slimmer vanzelfs. Het weer gelukkig mooi waar. En die vrouw die bij wel weer opdroegen. Maar ja, ik ben wel een bus vol klompen kwijt. Maar wat wie het ijs voor dames, ma'am? Ze is het net, Leo. Maar het wie het reisje van een zwemclub. Ja,
Hij mag ik wel om geniezen. Zwemclubdames die het bang van wetterpinnen. Nou, ja, nou. Maar lekker sliepen, pop. Misschien wust nog wel eens een braaf famke. En mooi maar een fijn boatje met piano. Lekker sliepen. Ja. Ontmoen. Ontmoen. Doei! Ja. De pannenkoek. De pannenkoek. Pannenkoek bakken, in de pannenkoekpannen. Iemand spek voor jullie, iemand chef voor Anne. Ja. Pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Iemand spek van Jurje. Iemand spek van Jurje en iemand chef voor Anne. Pannenkoek bakken, lekker! Pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Iemand spek van Jurje. Iemand spek van Jurje en iemand chef voor Anne. Pannenkoek bakken, lekker! Pannenkoek bakken, lekker! Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Ommoen. Hoi. Auw. Nog.